Het takenpakket van de huisartsen wordt behoorlijk uitgebreid. Om daarover meer te weten te komen, brengen we een bezoek aan de huisartsenpraktijk die gevestigd is in het Medisch Centrum aan de Berg. Waarom komt er een verschuiving van taken van ziekenhuizen naar de huisartsen toe? Dat kent een aantal factoren. Het belangrijkste is eigenlijk dat we merken dat er heel veel zorg die nu in de ziekenhuizen plaatsvindt, eigenlijk in de eerste lijn thuis hoort. Eenvoudige zorg, meestal chronische zorg, die door specialisten geleverd wordt, nog uit routine, en waarvan we eigenlijk denken dat kan eigenlijk beter, zelfs ook goedkoper. Daarnaast gekoppeld willen we graag de zorg zo dicht mogelijk bij iemand thuis hebben, dus in de buurt van de patiënt. Het is dus een kostenfactor, maar het is ook een kwestie van effectiviteit en voor de patiënten fijner dat het dichter bij huis is. Ja, hè, de patiënt, het is dichter bij huis. Een voorbeeld, vroeger ging iedereen een vratje bij de chirurg weg laten halen. Nu kunnen we dat ook prima hier, met name als je daar wat geïnteresseerd in bent of je hebt daar vaardigheden bij ontwikkeld. Is de verschuiving van taken nou met name door de druk van de zorgverzekeraars tot stand gekomen? Er zijn eigenlijk een aantal factoren die hier een rol in spelen. Als zorgverlener zelf merk je in de dagelijkse praktijk dat je soms dingen doet die je collega ook al gedaan heeft in het ziekenhuis. En merk je soms toch van, goh, dat was jammer, hadden we dat nou één keer goed gedaan en hadden we er allebei van geweten, was het ook goed geweest. Dus dat kom ik veel tegen. Daarnaast merken we natuurlijk met z'n allen dat de onkosten in de gezondheidszorg de allergrootste post zijn die we hebben op het ministerie. Kunt u een paar voorbeelden noemen? Ja. Als ik bloed laat prikken, omdat ik iemand controleer voor hoge bloeddruk, dan kijk ik ook of de andere factoren die harde vaatziekte kunnen verhogen, of daar iets mis mee is. En dat kan de cardioloog soms ook standaard doen als hij iemand gewoon controleert nadat hij 10 jaar geleden een hartinfarct heeft gehad. Wat we nu hebben afgesproken is dat de cardioloog even naar het hart kijkt en kijkt of die goed pompt, of daar niks mis mee is. En dat wij naar die andere factoren kijken of die mooi laag zijn, of het cholesterol mooi laag is, of de bloeddruk klopt, hè, of de medicijnen in orde zijn, of daar bijwerkingen mee zijn. Dus dat noemen we eigenlijk shared care, gedeelde zorg. Oké, en dan zijn er ook nog praktijkondersteuners. Die hebben jullie hier in de huisartsenpraktijk ook. Ja. Wat zijn hun taken? Nou, de rol van de praktijkondersteuners die is eigenlijk steeds in ontwikkeling. Dat begon als mensen die ons helpen met het begeleiden van chronische zorg bij patiënten. Dan moet je denken aan diabetes of astma of hart- en vaatziekten. We hebben in de loop der jaren gemerkt dat die taak van hun zo belangrijk is en dat ze die zo geprotocoleerd doen, dat we merken dat er betere resultaten voor patiënten uitkomen. Hè? Ze blijven langer gezond. Dan krijgen jullie dus een heleboel nieuwe taken. Kan dat met de huidige personeelsleden opgelost worden of moet u daar nog extra mensen voor aantrekken? Nou, dat laatste. Toen wij hier dat pand betraden, merkten we al door ontwikkelingen dat het al te klein was. En met name nu de laatste 2 jaar wordt duidelijk dat er meer zorg naar de eerste lijn komt. En dat die eerste lijn extra budget heeft gekregen om die zorg ook te kunnen leveren. Dus dat betekent niet dat wij er rijker voor worden, maar dat we kunnen investeren in personeel en ruimte. Wij zullen bijvoorbeeld hier binnenkort inpandige verbouwing gaan leveren, juist om meer zorg te kunnen bieden met praktijkondersteuning. Komen er ook meer artsen? Er komen niet echt meer artsen. Of het zou moeten zijn dat we een dokter in dienst nemen die ons allemaal kan ondersteunen op bepaalde terreinen. Een soort vliegende kiep. Maar we willen eigenlijk toch niet te groot worden en te veel artsen dan rond laten lopen. Zodat iemand het gevoel heeft dat het toch hier een te grote organisatie wordt. Er is een ontwikkeling gaande dat de burger zelf meer initiatief neemt in zijn eigen zorg, in samenspraak met de huisarts. Hoe gaat dat in de praktijk werken? Dat is een hele verandering voor de patiënt en ook voor de huisarts trouwens. En nu is het nog zo dat
mensen van hun huisarts te horen krijgen als ze een bepaalde ziekte hebben. Ik bedoel dan vooral op chronische ziektes. Iets waar ze niet van afkomen, waar ze de komende jaren dus mee te maken hebben. Waar ze naar moeten leven, waar ze veranderingen voor moeten doen in hun leven. We willen eigenlijk meer toe naar een zorg waarbij zowel de patiënt als de huisarts initiatiefnemer is. Dat betekent dat je veel meer naast de patiënt gaat staan en samen kijkt van wat zijn er nou belangrijke persoonlijke doelen die je hebt om je zorg, zou ik maar zeggen, te verbeteren. Ik wens u en alle huisartsen veel succes met deze grote verschuivingen. Dank je.